Ik vind het verrekte moeilijk. Het is in het algemeen vrij gemiddeld. Ik vind Yvette heel verrassend voor het werk wat zij doet. Ik vind Doutzen, die moest uit de comfortzone komen. Zei Saskia vorige week, nou, net uitzoeken, net zo mysterieus als het vorige werk. Ik vind van Petra het werk, die is een hele mooie foto, die roodkapjes gewoon mooi anceneert. Maar de oren vind ik, nou ja, net echt heel sterk. Net echt heel uitzoekend, de idee erachter leuk. Maar als foto, nou ja, het vind ik een kiekje. Bij Jan is het traditioneel. Pakt me net. Het was wel heel sympathiek en leuk dier, maar het stripverhaal. Maar net als keus, dat zoeken we net. Sjoerd, ik maak er ook rustig om Leidje. Het is een soort naïeve kunst, maar er komt heel soort bij. Hij had nog voor het eerst schilderen. En dan denk ik, nou, dat is net verkeerd. Dus van alles verrast me Sjoerd nog het meeste. Er zijn hele zwakke dingen bij, omdat het is ik al een heel soort. Maar in de naïviteit vind ik dat. Nou, als ik nou even een lamprofist opzis, heb ik daar nog de meeste willen van. Vind ik dat het meest bijzonder. Oké, ik heb bij Sjoerd, wat ik goed aan hem vind, is dat vorige keer hebben we hem meegegeven dat het heel willekeurig was. Hè? Dat we een heleboel dingen niet begrepen. Dat heeft hij naar mijn gevoel goed opgepakt. Het werk van Jan verrast mij niet. Ik vind de kop nog wel leuk, doordat hij die achterkant er zo heeft afgehaald. Hè? Ja. En zo'n rol, ja, dat is op zich leuk, maar het heeft iets willekeurigs, iets toevalligs. Ik vind Petra, die heeft het beste nagedacht over de opdracht. Wat doe ik daarmee? Wat wil ik vertellen? Wat wil ik zeggen? Ja, je moet ervan houden, dat theatrale, dat roodkapje-achtige. Maar dat vind ik een ander ding. Maar ze heeft wel goed nagedacht van wat wordt mijn boodschap? Hoe geef ik dat vorm? Wat wil ik ermee? Vind ik wel belangrijk dat mensen dat doen. Douwtje heb ik zelfs iets van, ja, ze is inderdaad ander werk gaan maken dan dat we tot nu toe gezien hebben. En wij vielen wel op dat werk van haar. Dus dat is ook knap dat ze dat gedaan heeft. Dat is ook goed. Ik moet zeggen dat ik het oog wel, vind ik wel een pregnant ding. Vind ik wel goed gelukt. Het is toch moeilijk om dat zo te doen. En ze heeft, dat vind ik wel aardig, aan zo'n gek perspectief gekozen. Dat je het net zo in de hoek ziet. Waardoor het een beetje wringt. En ja, het zit ook heel dichtbij. Dat maakt het wel leuk om naar het oog te kijken. Ik vind het bos, nou ja, dat was ik eerder boeit me niet gemaakt, zo, dus ik vind een bestaand iets. Precies. Borst, dat Ja. Het oog is echt nog gemaakt. Ja. Ik had het veel sterker gevonden als we alleen dat oog hadden gehad, zeg maar. Goed, het is een tweeluik, dus we moeten het ook als tweeluik beoordelen. En eigenlijk heb ik een beetje hetzelfde met die Yvette. Ik vind haar zelfportret met die kop met blokken, vind ik een mooi ding. Ik vind het wel knap dat je dat zo helemaal in de derde dimensie maakt. Hè. Tweedimensionaal snap je, maar in de derde dimensie... ik vind dat speelgoed eromheen vind ik weer minder. Ja, ja, het leidt af en ik snap de gedachte. Dus in die zin heeft ze de opdracht wel opgepakt. Maar gewoon als je binnenkomt als beeldend werk... overtuigt het niet. Terwijl als je die kop alleen zou zien, zou je daar wel gefascineerd naar kijken. Dus eigenlijk dat ze dat het allermoeilijkst vond? Ja. De manier van presenteren en hoe en wat. Ja. Want ik denk als je die twee dingen gewoon los van elkaar ziet en je ziet dat mooi gepresenteerd, dat heeft wel iets sculpturaals allebei.